onderwijsprijs in Friesland. Voor het basisonderwijs, dat is de OBS uit de Harkema. Iepenbieren basisschool het Haldersnest van de Harkema wint de prijs voor het project Kids & Company. Door de band Lietse ondernemings riochten op haar eigen regio opzetten te litten, bezieken de squallen het ambitieniveau van band en ouders omheen te krijgen. Wij maken dus mij ook een website en dat gaat dan over de omjouwing van Harkema. Wat is het te doen als er iemand komt? Ja, wat kind er daar? Bij het voortgezet onderwijs wie het Marne College in Balzer te winnen met een project waarin geerwerken wordt met legere squallen om het vak techniek te promoten. Ik daar is heel goed nagedacht over hoe is de aansluiting tussen het primair onderwijs met het voortgezet onderwijs. Ze beloken heel nadrukkelijk ook de basisscholen erbij. Daar is techniek vaak nog een vak waar net zo'n heel soort omdenken voor is. Nou, dat had het Marne College goed zien en die beloekt heel actief daar de basisscholen bij. De Frieske onderwijsprijs bestaat uit een beeld en €100.000. De winnaars van Sint-Wurgje Friesland mannen in Amsterdam. Dan is de landelijke finale.